Ja, het is inderdaad niet mijn gewoonte om het bestuur te corrigeren, maar hoe kan ik het er even niet weten? Het is natuurlijk de generaal wat geïnstalleerd wordt en niet de keizer. Misschien is het toch niet zo'n groot idee om consumptiebon op te schalen. Dames en heren, we kunnen er generaal installeren. En ik ga door middels een kleine protocolaire ceremonie. Ik zal even uitleggen wat er gaat gebeuren. De commandant zal de schutterij dadelijk in de houding zetten en aan de tamboer het commando geven: open de band. Ten teken dat het officiële gedeelte gaat beginnen. Vervolgens zal de commandant het woord geven aan de voorzitter. En die gaat dan uittreksel op de notulen voorlezen van de ledenvergadering van 29 oktober. Hoe beslist is geworden dat de WIMS en de generaal van de schutterij vermeerd zullen worden. Vervolgens zal de voorzitter de generaal uitnodigen om de eed op de vlag af te leggen. En als dat gebeurd is, neemt de commandant het weer over en hij zal de schutterij het weervlot presenteren. En dan zal het Wilhelms, het signaal Wilhelms geblazen weer als het horen blazen. Vervolgens giet dan de tamboer, het commando, sluit de band en dan is de ceremonie voorbij. Hey! Acht! Uittreksel uit de notulen van de algemene ledenvergadering van 29 oktober 2021. Punt 9, lid B. Verkiezing van de generaal van schutterij Sint-Sebastianus Mede. Op 19 september raadsleden liep generaal Jean Mauze voor de laatste keer mee als generaal. Daardoor komt die functie vakant en worden er verkiezingen gehouden voor een nieuwe generaal. De kandidaten zijn Wim Zende en Jacques de Roo en bij de verkiezing blijkt dat Wim Zende 47 van de 59 stemmen heeft en daardoor gekozen is als generaal van de schutterij. Generaal mag u uitnodigen. Generaal. Tamboer. Open de band. Generaal mag u uitnodigen voor de eendag. Mag ik u verzoeken mijn woorden luid en duidelijk te herhalen. Als generaal van schutterij Sint-Sebastianus zweer ik trouw aan de heilige Sebastianus, onze patroonheilige. Als generaal van schutterij Sint-Sebastianus zweer ik trouw aan de heilige Sebastianus, onze patroonheilige. Ik beloof dat ik de statuten en reglementen van de schutterij zal respecteren. Ik beloof dat ik de statuten en reglementen van de schutterij zal respecteren. En dat ik steeds een voorbeeldfunctie zal vervullen binnen de gelederen van de schutterij. En dat ik steeds een voorbeeldfunctie zal vervullen binnen de gelederen van de schutterij. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Presenti.
Revue. Orenblazen. Signaal Wilgans. Zak.